Dezenavond wordt het van Neven Einde. Het wordt liedje nummer 4. We zijn in de eerste halve finale. En we gaan gelijk naar een club die best wel een probleem zou hebben. Als we in deze coronatijd live zouden gaan. Maar die zijn met heel veel mensen. Met hoeveel man zijn je met de prins en oud-prinsen van de Graashoek? We zijn met 20 man sterk. Dus we hebben maar eventjes een Teams meeting bij elkaar gezet. Ze kunnen niet meepraten, maar ze zijn wel zichtbaar. Ja, ik denk echt niet dat het live is. Kennen we die gaat laten doorhangers, die mannen daarachter liggen? Ja, nou, ze kunnen even zwaaien. Ja, maar zwaaien jongens, ken dat? Oh, dat is echt live. Oh, goeiedag zeg. Ook een clipje is een soort van Teams meeting geworden. Ja, merk ze ook dat ze niet bijeen kunnen komen om te oefenen en om dingen in te zingen? Is dat een bezwaar voor een club wie die van u? Dat was wel lastig, zeker. We waren met 20 man en we hebben ook toen de regels weer strenger werden na de zomer ingezongen. We zijn echt twee in gaan zingen. En ook inderdaad een clipje maken, oefenen. Alles was lastig. Maar we hebben ons wel, ja, als je wil, dan kan er even goed nog iets. Ik wil niet zeggen veel, maar dan kun je het ook veel voor elkaar krijgen. Ja, wij zijn bij u op de Graashoek degene wat het allemaal regelt. Hè? Want het wordt een strakke choreografie. Het wordt echt een soort militaire operatie volgens mij, toch? Wij hebben binnen de Prins en Oud-Prins een stuurgroep. En dat zijn eigenlijk vijf personen volgens mij. Die voor de rest beslissingen mogen nemen en die veel initiatief tonen. En die zijn we ook dankbaar. Want die maken het voor de rest een beetje makkelijker. Ja, we gaan even naar het liedje Stilte voor de Storm. Is dat ook dadelijk de stilte wat de coronastorm een klein beetje... Zit dat ook in het nummer? De corona is eigenlijk de stilte en de storm dat is wat volgend jaar hopelijk weer gaat komen. Dus de stilte dat staat voor alles wat er nu is en de storm dat moet de wervelende carnaval 2022 gaan worden. Oké, ik ga nog uitdagen. Ik wil allemaal dat je dadelijk heel hard gaat springen als ik een kleedje aankondig. Is dat een aanspraak? Kunnen we proberen. Ja, we gaan kijken naar de clip, liedje nummer 5. Stilte voor de Storm. Uit de Graashoek, hier zijn de prins en de oud-prinsen van Graashoek.